Ondanks de coronacrisis proberen we zo goed en kwaad als het mogelijk is verder te leven in Zeeland. De basisscholen die mogen straks in elk geval weer open. Kijk mee naar ons weekoverzicht van het Zeeuwse nieuws. Recreatieondernemers laten begin deze week weten te snakken naar versoepeling van de maatregelen. In een open brief roept een van hen de veiligheidsregio op zo snel mogelijk de deur voor toeristen weer op een kier te zetten. Beste Jan en alle burgemeesters van Zeeland, help ons alsjeblieft. Zet de deur van Zeeland voor de verblijfsrecreant weer op een kier en laat ons een beperkte capaciteit van onze accommodaties verhuren. Met hopelijk als resultaat dat de boekingen voor later dit jaar ook weer op gang gaan komen. Zolang Zeeland op slot blijft, althans dat is bij iedereen het gedachte, gaan mensen echt geen enkele boeking maken. En dat is het grote probleem. Dus wij zien ook geen enkele reden om het nu niet te doen. Want we lopen tenslotte achter op de rest van Nederland. In de rest van Nederland mag er nog steeds beperkt toerisme, is er toegankelijk. Alleen in Zeeland niet. Chef-kok Thijs Meliefste uit Wolvaartsdijk kan ook niks door de coronabeperkende maatregelen. En leert ondertussen maar brood bakken. Thijs Meliefste heeft een succesvol restaurant in Wolvaartsdijk, waar hij de afgelopen jaren veel in investeerde, maar dat nu dicht is. Dit komt echt keihard aan. Ja, dit had ook niemand kunnen voorzien. Zijn leven wordt nu bepaald door twijfels. Hij probeert zijn personeel aan het werk te houden door zich te blijven ontwikkelen. We graven elke dag naar wat hebben we nog niet gedaan, wat is er nog niet gedaan, wat is nieuw. Wat is nieuw voor ons? Wat doen we met de seizoenen? Weet je, thuis zijn, ook belangrijk nu. Ik ben nog nooit zo vaak thuis geweest. Meliefste kookt op hoog niveau, maar soms zitten er mogelijkheden in simpele dingen. We zijn bezig met brood, weet je. Dadelijk gaan we lekker brood bakken. We proberen ervoor te zorgen dat als we straks verder gaan, dat we echt een supergoed brood hebben wat we kunnen gebruiken in het restaurant. Dat scheelt ook weer geld, want nu koop ik het in. Maar voor nu blijven de twijfels. Want hoe zal het straks zijn als het restaurant weer open mag? Wij hebben een heel ruim restaurant. Je zit al super ruim. Dus die 1,5 meter grens die kunnen we denk ik makkelijk aanbieden. En desnoods halen we er wat tafels uit. Dus ik denk dat de mensen echt heel ruim afstand hebben bij ons. Dus daar maak ik me niet zo druk om. Maar wat worden de regels? Weet je? Hoe gaan we het eten neerzetten op tafel? Wat wordt daarvan verwacht? Dus ik denk dat het gewoon überhaupt eventjes afwachten wordt. Want het gaat om de gezondheid van mensen, dat staat voorop. Als je langs de flat aan de Vredehoflaan in Vlissingen loopt, kun je je nauwelijks voorstellen dat er nog mensen wonen. Door betonrot vallen er stukken beton naar beneden. De flat met 42 koopappartementen is volledig verpauperd. Je schaamt je dood als je dus visite krijgt. Ja, waar woon je? Ja, dat flat, dat is vreselijk. Ja, de mensen die kijken ook natuurlijk van, wat is daar aan de hand? En dat is al jaren zo. En ja, er werd niks gedaan. De vraag is natuurlijk hoe het zover heeft kunnen komen. Het blijkt een opeenstapeling van allerlei dingen, met als voornaamste oorzaak het ontbreken van een goed werkende vereniging van eigenaren, die lange tijd in externe handen was. We hebben bij een kantoor gezeten, er werd eigenlijk helemaal niks gedaan. En ja, toen zijn wij naar een ander bestuur gegaan, het kantoor. Nou, dat kostte ons alleen maar geld, daar liepen we eigenlijk een beetje op leeg. Toen hebben we het initiatief genomen om het zelf in handen te nemen. Het contrast met dezelfde soort flat 50 meter verderop, ook uit bouwjaar 1965, is groot. Die ziet er picobello uit. Ja, een beter bestuur. Die hebben bestuur gehad en wij hebben helemaal geen bestuur gehad. Er is helemaal niks gebeurd. Dus ja, dat is helemaal verpauperd. Maar nu gaat er dan eindelijk wat gebeuren. De flat krijgt vanaf half mei een grote opknapbeurt. De betonrot wordt nagekeken, wordt helemaal gerepareerd. De balustrade, er komen nieuwe glazen platen voor. Een kwastje verf, de dak wordt helemaal gerepareerd. En ja, zo alles wordt nagekeken. De kosten van de opknapbeurt bedragen 4 ton. De VVE heeft 155.000 euro in kas en er is een lening afgesloten van 250.000 euro. Na de bouwvak moet de flat er weer zo bij staan dat bewoners zich niet meer hoeven te schamen dat ze er wonen. Ik hoop voor wel, ja. Nog nooit is het aantal patiënten met een hartinfarct zo laag geweest als in de afgelopen maand. In het Dottercentrum in Terneuzen is dat aantal zelfs met 2/3 afgenomen. En dat maakt de cardiologen bezorgd. Hier in het Dottercentrum in Ziekenhuis Zorgzaam is het nog nooit zo stil geweest als nu. Heeft u dat wel eens eerder meegemaakt? Eerste keer nog nooit gezien. Gewoon 2/3 eraf.
Wat vindt u daarvan? Ja, dat kan gevaarlijk zijn. In Terneuzen behandelen ze alle Zeeuwse patiënten met een acuut hartinfarct. Normaal zo'n 35 per maand. Nu zijn het er maar 12. Mensen bellen de dokter of ambulance niet uit angst voor corona of omdat ze de dokter niet willen lastigvallen. Maar dat heeft grote gevolgen. Maar van die mensen die dan thuis blijven en hun infarct doormaken, ja, kan een aantal overlijden. Ja, de kans is groot. En wat je zeker weet is dat mensen hebben hartspierverlies. En hartspierverlies dat leidt tot een verminderde pompfunctie. En de verminderde pompfunctie kan leiden tot hartfalen. Betekent dat blijvende schade dan als je er te laat mee naar het ziekenhuis gaat? Als je er te laat mee naar het ziekenhuis gaat, is het blijvend stuk. Eerder al riepen de huisartsen mensen op om gewoon aan de bel te trekken als er iets aan de hand is. Nu ook de cardiologen. En met hem de andere medisch specialisten uit de 2 ziekenhuizen. Want ze zijn allemaal bezorgd omdat ze zo weinig mensen zien met acute en ernstige klachten. Er is dinsdagmiddag 1 persoon gewond geraakt bij een brand in Oosterland. De brand ontstond in een schuur naast een woning aan de Molenweg. Het slachtoffer heeft brandwonden opgelopen en is met een traumahelikopter naar het ziekenhuis gebracht. Een ander had lichte brandwonden en ook rook ingeademd. Nog 4 personen wisten op tijd weg te komen. De schuur is afgebrand, bij de woning is veel rook- en waterschade. Werkzaamheden in de schuur hebben de brand vermoedelijk veroorzaakt. BOA's van de gemeente en politieagenten trekken in Zeeland sinds de coronacrisis vaker samen op. Iets dat normaal gesproken alleen gebeurde rond de jaarwisseling. Een normale briefing op het politiebureau in Middelburg. Maar bijzonder is dat de teams die op pad gaan bestaan uit een agent en een BOA. Sinds de coronacrisis wordt er vaak voor deze combinatie gekozen. En dat blijkt goed te werken. Onze BOA's hebben best wel heel veel informatie. Die komen in huis hier op het stadskantoor of in de gemeentehuizen. Halen daar informatie op, delen dat ook met de afdelingen. Belangrijk is dat die informatie nu ook terstond wordt gedeeld met de politie. Samen optrekken in het belang van onze inwoners voor veiligheid en leefbaarheid op straat. Informatie delen, daar gaat het dus vooral om. Op die manier is er een betere kijk mogelijk op de wijken, wat er speelt en hoe ermee om te gaan. Nou, gaat zeker niet de wijkagenten vervangen. We hebben toch, als je gaat kijken naar de wijkagenten, die hebben toch weer een andere opdracht dan de BOA's. Maar het kan elkaar juist zo goed gaan aanvullen. Een agent waakt over de veiligheid, een BOA is er vooral voor de leefbaarheid. Er zijn heel veel raakvlakken, sowieso tussen veiligheid en leefbaarheid. We doen het echt allemaal voor die burger, dat delen we met elkaar. En je ziet ook, juist omdat we op een andere blik hebben op wat we doen, dat elkaar dat heel goed aanvult en dat we ook van elkaar kunnen leren. Wat begon als een experiment gaat zeker een vervolg krijgen. Wat ons betreft wel. We zien daar ook echt heel veel voordelen bij in informatieuitdeling. We zien ook best wel enthousiasme bij veel BOA's, maar ook bij de politiemensen. Het is eigenlijk toch wel een beetje nieuw om het zo met elkaar samen te werken. En dat dit de manier is om dat te kunnen doen. Als ik zie de goede ervaringen die we nu hebben, kan ik me bijna niet voorstellen dat we dit niet gaan voortzetten na de crisis. Opluchting bij de basisscholen woensdag. Ze hoorden van premier Rutte tijdens diens persconferentie dat de basisscholen 11 mei weer open gaan. Al zijn er beperkingen, dus nog bedenken hoe dat moet, open scholen. Voor sommigen kan nu die meivakantie niet snel genoeg voorbij gaan. Dat vind ik heel leuk, want dan kan ik weer met mijn vrienden spelen en dan zie ik de juffrouw weer. Heb je ze erg gemist? Ja. En niet alleen de kinderen zijn blij, maar ook de ouders. Want dat thuisonderwijs dat nam behoorlijk wat tijd in beslag. Toch wel een paar uur per dag. We begonnen om 9 uur met achter de computer. En dan met de juffrouw erbij namen we alle dingen door, zeg maar. En daarna gingen we opdrachten uitvoeren met de kinderen. Op wat voor manier de kinderen straks naar school gaan is nog niet bekend. Maar het zal voor de thuiswerkende ouders in ieder geval betekenen dat ze zich meer op hun werk kunnen concentreren. Zeeland wil bij de Tweede Kamerverkiezingen volgend jaar meer aandacht voor dunbevolkte regio's. Samen met Friesland, Groningen, Drenthe, Limburg en Gelderland vraagt Zeeland om een betere verdeling van voorzieningen en geld. Voor onder meer zorg en onderwijs. De 6 provincies noemen zich samen de K6 omdat ze koploper zijn qua krimp en vergrijzing. Ze hebben de kansen en bedreigingen voor de toekomst op papier gezet en hopen nu dat politieke partijen delen van dit plan overnemen in hun verkiezingsprogramma's.
De politie heeft 3 jongens uit Middelburg opgepakt die een explosief door een brievenbus zouden hebben gegooid bij een woning in Middelburg. Het gaat om 2 jongens van 14 en 1 van 15 jaar oud. Bij opsporing verzocht werd aandacht besteed aan de zaak. En nog tijdens de uitzending zijn de jongens opgepakt. Het explosief ontplofte in de gang van het huis. De vader van het gezin dat er woont heeft er blijvende gehoorschade aan overgehouden. Middelburgse ambtenaren die normaal achter hun bureau zitten, gaan deze weken naar buiten. Ze helpen bijvoorbeeld de vuilophalers die het druk hebben. Want omdat veel mensen door corona thuis zitten, zijn kliko's overvol met bijvoorbeeld tuinafval. Een van de ambtenaren die inspringt op de vuilniswagen is Jan Marijs, coördinator handhaving bij de gemeente. Dat is wel eens even wat anders, hè, dit? Dat is heel anders. Dit is echt werken, of niet? Dit is makkelijker uit te leggen dat het werken is dan mijn kantoorwerk, moet ik zeggen. Dus ja. En ik denk dat de burger er ook meer aan heeft om dat ik nu het huisafval ophaal, dan dat ik thuis achter mijn bureau een beleid zit te schrijven. Dat kan al wel even wachten, dus ik denk dat hier meer urgentie ligt. Maar het is wel drukker. Het is, de bakken zitten voller, vooral het groen. Want, alle tuintjes leggen er picobello bij. Marcel Kanner is al 7 jaar chauffeur op de vuilniswagen. Hij is blij met zijn invalkracht. Het valt niet tegen, moet ik zeggen. Hij doet goed zijn best. Ja, ik probeer gewoon mijn best te doen en hem zo goed mogelijk te helpen. Dus misschien dat hij goede aanwijzingen heeft gegeven. Maar Marijs heeft genoten van zijn invalwerk, maar hij hoopt wel dat de situatie in het land snel weer normaal wordt. En ik snap aan één kant dat we nog steeds bepaalde maatregelen moeten hebben. Aan de andere kant ga ik wel steeds meer voelen dat ga ik me afvragen hoe lang nog. En ga ik bij mezelf, en ik hoor het ook om me heen, toch wel kan het niet wat minder. 2 grote branden in Zeeuws-Vlaanderen. Als eerste ging het om een garage aan het Stationsplein in Hulst die in vlammen opging. Vanwege de grote rookontwikkeling ging een NL-alert uit en moesten omwonenden een paar uur hun huis uit. En daarna was het opnieuw raak toen een schuur in Nieuw-Namen in de brand vloog. En daarbij is asbest vrijgekomen. Trek 120 miljoen euro uit om van de leegstaande machinefabriek in Vlissingen een Rijksmuseum te maken. Dat zegt D66 in Zeeland. Het wordt een hele moderne plek met als trefwoorden eigenlijk kunst, wetenschap, architectuur, een culturele hotspot. Die 120 miljoen moet komen uit de compensatie voor de marinierskazerne, vindt D66. Die voor de machinefabriek geïnspireerd is geraakt door het Louvre in Parijs. Het Louvre heeft bijvoorbeeld een dependance in het noorden van Frankrijk, waarmee een best wel lelijk suf provinciestadje uit de slop is getrokken. Nou, Vlissingen is niet lelijk en niet suf, maar te weinig mensen weten dat. Een zendmast aan de Zwanenburgseweg in Vlissingen is in de brand gestoken. De politie roept getuigen op zich te melden. In Nederland zijn er de laatste tijd tal van dit soort branden en die zouden worden gesticht door tegenstanders van het 5G-netwerk. Dat schadelijk zou zijn, zeggen zij, voor de gezondheid. Minister Grapperhaus was eerder al woedend over deze brandstichtingen die het contact tussen hulpdiensten belemmeren. Het Zeeuws platform Stralingsrisico wil ook niks weten van brandstichting in zendmasten. De jeugdvoetbalopleiding Zeeland is ook de komende jaren samenwerkingspartner van Sparta Rotterdam. Het bestuur van zowel de Zeeuwse jeugdopleiding als de Rotterdamse voetbalclub hebben hun handtekening onder een akkoord gezet voor de komende 3 jaar. Ja, daar zijn we heel blij mee. Een compliment denk ik ook voor de opleiding hoe we bezig zijn. We hebben de afgelopen periode denk ik echt stappen gemaakt. En daar hebben we met z'n allen, met heel de staf en alle mensen eromheen, hebben we er heel hard voor gewerkt. En dit is eigenlijk een succesje. Niels Slager weet wel waarom de samenwerking tussen de JVOZ en Sparta doorgaat. Ja, nou ja, goed, als je kijkt naar Sparta, dan levert het goede spelers op. Dus, de Zeeuwse talenten die gaan naar daar. De toeristische sector in Zeeland zat er dus met smart op te wachten. Nieuwe regels voor het toerisme in Zeeland in deze coronatijd. De veiligheidsregio hakte vrijdag een paar knopen door. De deur voor het toerisme in Zeeland gaat per 1 mei weer op een kier. Mensen die hier een tweede verblijf hebben, mogen na 1 mei daar weer in verblijven en er ook blijven slapen.
Dat geldt ook voor mensen met een standplaats op een camping met eigen sanitaire voorzieningen. En het geldt ook voor de eigenaren van slaapstrandhuisjes. Die kunnen maandag al opgebouwd worden. In de loop van de komende week worden er nog meer details bekendgemaakt. Ander nieuws. Er komt geen kort geding van Zeeland tegen de staat over de marinierskazerne. Dat bleek tijdens de digitale vergadering vrijdag van Provinciale Staten van Zeeland. 3 eenmansfracties wilden dat de provincie de staat zou dagvaarden. En dit om een zo hoog mogelijke compensatie af te dwingen voor het wegblijven van de marinierskazerne. Maar de motie haalde het niet. De andere partijen waren bang dat zo'n kort geding de goodwill voor Zeeland in de Tweede Kamer zou schaden. En ook een motie van de SP om de Zeeuwen door een peiling direct mee te laten beslissen over de compensatie, die werd ook al verworpen. Gerry de Kloet, oud-eigenaar van de Hedwiegepolder, krijgt 21 miljoen euro van de Nederlandse staat, heeft de rechtbank in Middelburg bepaald. De Kloet krijgt het geld nadat het Rijk zijn polder op de grens van Zeeuws-Vlaanderen en Antwerpen heeft onteigend om onder water te kunnen zetten. Deze ontpoldering is onderdeel van een natuurverdrag tussen Nederland en België. De Kloet is helemaal niet tevreden met die 21 miljoen euro. Hij wil helemaal geen geld, zegt zijn advocaat. Maar hij wil de ontpoldering van de Hedwiege tegenhouden. Die ontpoldering is trouwens ondertussen al in volle gang. Ondanks de corona gingen tradities gewoon door. De traditionele lintjesregen bijvoorbeeld, de koninklijke onderscheidingen, ook in Zeeland. Maar in verband met corona moest dat dan wel op afstand gebeuren. En dus kregen de gedecoreerden hun benoeming en oorkonde per telefoon. Goedemorgen. Ja, goedemorgen meneer Plompen. U spreekt met burgemeester Van de Velde. Ja, goedemorgen. Ik hoop niet dat ik u erg overval. Ja, dat ligt er dan weer op de maat. Oh, nou, ik mag u gaan vertellen dat bij besluit van 6 april... u bent benoemd tot lid in de Orde van Oranje Nassau. Dat is maar wat. Ja. Ja. Dat is leuk. Ja. Ja. De burgemeester belde en ik zag een vreemd nummer. Ze kwam nog goed waar dat ik niet een raar antwoord gaf. Bij een vreemde nummer geef ik altijd een raar antwoord. Maar toen zei ze de burgemeester. Dus zodoende toen kwam het naar voren dat ik dus genomineerd was voor een lintje. Dit was wel heel bijzonder. Je denkt er natuurlijk van tevoren over na hoe dit gaat. Maar het is eigenlijk ook wel heel erg apart. Je ontmoet hele enthousiaste mensen aan de andere kant van de lijn. Die echt misschien nog wel meer verrast zijn als dat ze soms ergens met de smoes naartoe gelokt worden. Ik had dat nooit verwacht, dat dat zou gebeuren. Maar goed, het is dus zo. En dat vind ik natuurlijk hartstikke fijn dat het zo gewaardeerd wordt. Wel eventjes emotioneel, dat wel. Ja, want het is toch wel, als hij over die ene komt, toch wel een hele verrassing. Je ziet hier de dozen liggen die normaal worden uitgereikt en de medailles die worden opgespeld. Maar we maken daar een foto van samen met mij. Die wordt nog gemaild naar de mensen. Dus hebben ze toch een klein aandenken aan dit bijzondere telefoongesprek. En zo zijn we aan het einde van Zeeland de Week en bent u weer helemaal bijgepraat. Morgen in Zeedok de documentaire Een echte perenboom over de Joodse familie Perenboom. Ik wens u een fijne avond en graag tot morgen.